Ik noem het ook Olympische meuk. Dat is erg, hè? Maar dit is ook wel behoorlijk lelijk. Het leuke is het lelijke. Heeft u er nog zin in? Ik heb er een. Kijkt ernstig. Ik concentreer me. Ja, oké. Okay. Wat is dat? Dat is een ijshockeypuck uit Albertville, 1992. Dat zijn natuurlijk de winterspelen die wij in Nederland ons vooral herinneren. Vanwege het goud van Bart Veldkamp op de 10.000 meter. En moeten niet vergeten zilver van Falco Zandstra. Het ijshockeytoernooi werd gewonnen niet door Rusland. En niet door de Verenigde Staten en niet door Canada of door een Scandinavisch land. Het werd gewonnen door helemaal geen land. Hoe kan dat dan? In 1991 viel de Sovjet-Unie uit elkaar. En ze hebben toen met dat team aan de Spelen mogen deelnemen. Maar dan onder een andere naam die ik even moet opzoeken. Hoe heet dat nou? Door het Équipe Unité. En wie waren dat? Een samengesteld team van Russen en Oezbeken en Kazachstanen. Is met deze puck gespeeld toen in de finale? Zeker. Nee, in de finale wil ik niet zeggen. Maar het is wel een puck die dus meegedaan heeft. Mm-hmm. En het is echt een afgerachte jongen. Beetje raar logo, hè? Ook kabouter of zo. Ja, een trol. Zelf wel eens geijshockeyd ook? Nee, wel curling gedaan. Dat is niet makkelijk en hartstikke leuk. Ja? Ja, echt. Als ik de helft jonger was dan nu, dan zou ik gaan voor de Olympische Spelen curling. Ja? Oké. Okay. Jojo. Geen slecht schot. En morgen? Morgen doe ik een driedubbele rietberger.